We willen verandering, sowieso op het gebied van gezondheidszorg. Gezondheidszorg en onderwijs. Onze kinderen in het binnenland die kunnen niet naar school. Toch, er zijn problemen in het binnenland. En wie doet er wat aan? Niets. Er zijn goede dingen gedaan, maar er zijn ook dingen die wat veranderingen toe zijn. Iedereen die naar de stembus komt wil dat het de komende tijd beter zal gaan in Suriname. Sommige mensen stemmen daarom op een andere partij dan de partij die de afgelopen jaren aan de macht was. Deze man is nu de president en hij denkt dat hij ook dit keer weer genoeg stemmen binnen kan halen. We gaan winnen. We gaan winnen. Suriname is een land in Zuid-Amerika. Hier wonen meer dan 600.000 mensen. In Suriname praat bijna iedereen Nederlands omdat het ooit bij Nederland heeft gehoord. Dat is al 50 jaar niet meer zo. Vandaag gaan de Surinamers naar de stembus om te kiezen wie het land gaan leiden. Een belangrijk onderwerp bij deze verkiezingen is olie. Er is olie gevonden in de zeebodem voor de kust van Suriname. Over een paar jaar wil de overheid de olie eruit halen. En dat gebeurt dan via een olieplatform. Hiermee kunnen ze veel geld verdienen. Het gaat hier heel erg over dat geld wat straks verdiend wordt met die olie. Politieke partijen zeggen dat ze daarmee iets willen doen aan de armoede en aan de gezondheidszorg. En dat ze er nieuwe scholen van willen bouwen. Maar veel mensen in Suriname vragen zich af of dat echt gaat gebeuren. Ze zijn bang dat dat geld straks alleen maar naar de rijke mensen gaat. En niet naar de mensen die het hard nodig hebben. Best een spannende dag dus voor de inwoners van Suriname. Waarschijnlijk weten ze morgenochtend wie de verkiezingen gewonnen heeft. Kijk, je mag nog zoveel goede wetten hebben, maar de leider moet een eerlijk persoon zijn. That's it.